Een bennendijverbleeuw op de boerderij. Dat klinkt in eerste instantie net als de ideale combinatie, maar de redenatie erachter is duidelijk. Het is pure economische noodzaak. De ben, de consumenten van de toekomst, ondervinden op de boerderij wat het eten bij komt. Je hoort wat het kjellenkampje in Oudeboorn iepenen. Wij maken een prachtig mooi product, namelijk molken. Maar dat moet ik verkocht worden. We willen herleveren voor de wereldmarktprijs en daar kan je het net voor leveren. Dus wij zijn op zoek naar 80 voegde waarde. Die 80 voegde waarde moet wel betalen worden. Dus met de BN op het Bennendijverbleeuw ben we al eens bezig al heel bewust consumenten te maken voor letter. En we nemen ik de ouders mee in dat proces. We laten zien wat we maar bezig zijn op het plaats. En als je dan zorgt dat ouders dat zonder uitzondering prachtig vinden, dan merk je gewoon dat meesten daar ik vanuit hunzelf al meer voor hebben. Dit is Kaas. kaas. Het is ries. Ries. Ja, ries. Mooi. En wat is dit dan, Luwe? Braai. Maar dat roept een beetje scherp. Vanuit de historie hebben we uiteindelijk heel veel afstand tussen producent en consument gecreëerd. Dat heel veel mensen die denken dat een heel soort uit de fabriek komt. Nou, dat is helaas, ik zeg. Dus wij worden het altijd een beetje waarom. Dat is volgens mij dat 1-op-1 contact krijgt. En dat is wist dat het vlees van de koe komt, melken uit een koe, steek je balen van het land. Dus dat idee, die primaire sector, ja, dat beeld met wij waarom bij de consument. Gluren, zullen we even zien in de kaart? Ja, wij zochten een eiken zeker, hè? Ja, een ideaal, maar wel gebaseerd op economische groen. Want we zitten hier, de familie Dijkstra die björkt hier nog eens 200 jaar. Ik ben de 6e generatie. Nou, de zo'n generatie die stiet ik klaar. Die ben al 8, 6, 4. Dus die wil ik een toekomst bieden. Zo vind ik het net zo lekker. Ja, Ik vind het wel lekker uit de wok, maar een beetje ham en een paprikaatje. en ik ook. Je kan een heel soort ideaal hebben, maar als het ideaal net betalen worden, ja, dan houdt het op een gegeven moment op. Dus het is beide. Het moet in een goed evenwicht wezen. Ja. En jij Vind ook? heerlijk. Ja, ik vind prei heerlijk. Sterker nog, we eten het jong. Ah, nou dat is wat. Ja.